In deze video plaatsen we een aantal instanties van een symbool op het werkgebied en wijzigen hun eigenschappen. We wijzigen vervolgens ook de eigenschappen van het symbool zelf. Open een nieuwe Flash Movie. Teken op het werkgebied een rode cirkel met een zwarte rand. Converteer de cirkel naar een symbool met als naam Cirkel. Open indien nodig de bibliotheek via de menuoptie Venster Bibliotheek of via de toetscombinatie Ctrl-L. Sleep twee extra instanties van het symbool Cirkel uit de bibliotheek naar het werkgebied. Maak indien nodig de eigenschapcontrole zichtbaar via venster eigenschappen. Selecteer op het werkgebied de eerste instantie. Open indien nodig in de eigenschapcontrole het gebied kleureffect. Selecteer in de keuzelijst stijl de optie tint en sleep de schuifregelaars van rood en groen naar de waarde 0 en die van blauw naar 255. Stel de optie Tint in op 100%. De eerste instantie krijgt nu een blauwe vulkleur. Selecteer op het werkgebied de tweede instantie en selecteer in de keuzelijst Stijl de optie Alpha. Stel de Alpha-waarde in op 30%. Selecteer op het werkgebied de derde instantie en klik in die nodig in het deelvenster Gereedschappen op de knop Vrije transformatie. Vervorm de derde cirkel naar een ellips door het rechtse sleepblokje naar links te slepen. Maak de bibliotheek zichtbaar en sleep een in vierde instantie van het symbool cirkel naar het werkgebied. Merk op dat het symbool zelf niet is gewijzigd. We gaan nu het symbool zelf aanpassen. Dubbelklik in de bibliotheek op het symbool cirkel. We komen in de symbool editor terecht. Dit zie je in de balk boven het werkgebied waarin de naam van het symbool dat je bewerkt wordt weergegeven. Klik indien nodig in het deelvenster Gereedschappen op de knop Vrije transformatie. Houd de Shift-toets ingedrukt en verklein vervolgens de cirkel door één van de sleepblokjes naar binnen te slepen. Keer terug naar de movie door op de balk boven het werkgebied op de link Scène 1 te klikken. Merk op dat alle instanties die op het gewijzigde symbool gebaseerd zijn dezelfde wijziging hebben ondergaan. Sluit de movie zonder de wijzigingen te bewaren.